Harmke van der Laan is de vrouw van de Grutte Getalm. Takamwana hoopt ze 86 te worden. 33 jaar lang wie ze assistente van de Toskedokter in wat worden en nu dus 60 jaar bij de EHBO. Heel toevallig had mijn vader, die had een collega en dat was de heer Dolsma. En dat was een van de oprichters van de EHBO hier in Noordwolde. Nou, mijn vader heeft hem gevraagd en hij zegt, nou laat ze maar eens een avond komen. Nou, toen ben ik daar 5 of 6 avonden geweest. Nou, ik heb veel moeten doen hoor. Hij lag op de grond, ik moest benen spalken, armen spalken. En ik weet wel niet hoeveel verbandjes ik moest leggen. En van alles moest ik doen. Nou, op een gegeven moment zei hij, nou, je weet nu wel genoeg hoor. Het is klaar. In de 60 jaar bij de EHBO wie vrouw van der Laan Gouders actief bij evenementen. Soms zelfs heel dicht bij huis. Ik heb ook met een suikerpatiënt moeten werken. Die heb ik ook in moeten spuiten. Ik heb hem zelfs glucose toe moeten dienen. Het bestuur van de EHBO in Watwoorden is uit te schroeven over haar jubilaris. 60 jaar kleersteen bij ongelukken. Het komt net vaak voor. Ik doe dit werk ook al heel lang en op bestuurlijk niveau. Dat vind ik gewoon een van de leukste dingen. Om voor mensen iets te betekenen, te kunnen regelen. Maar 60 jaar zoals mevrouw van der Laan, dat heb ik nog niet eerder meegemaakt. Ik doe ook nog ander vrijwilligerswerk, maar ook in andere verenigingen heb ik zoiets nog nooit meegemaakt. Vanzelfs ook voor Harmke van der Laan beginnen de jaren te tellen. Maar EHBO'er, dat bleef ze altijd. Nou, als het nog een beetje goed blijft, wel ja.